Dansen is gewoon heel leuk. Je moet het ontdekken. Maar feitelijk is iedereen danst het. Als je ergens bent, bruiloft, whatever, campings, er is muziek, er zijn mensen die zijn dansen. Het enige wat wij doen, dat is we brengen er een beetje structuur in. We zetten wat stapjes op een rijtje en een man met vrouwen en of alleenig. Dus er zijn heel grote manieren om te dansen. Nou ja, wat wij hier doen, dat is proberen mensen bekend te maken met verschillende dansvormen. We hebben dirty dancing, we hebben grease, Saturday Night Fever, country, rock'n'roll, boogie woogie. Dat is allemaal prachtig, maar het is vaak alweer tijdelijk. En nu hebben we dan Bollywood dancing, maar zus. Bollywood? Ja, Bollywood dat is eigenlijk een beetje ontsproten uit de Indiase Hollywood. Dat nemen ze de Bollywood. En wat het precies is, ik ben ook net alwetend. Ik ben een vakman op mijn gebied, maar daar hebben we zeus voor. Ik vind het wel heel erg leuk om te doen. Dat is andere stijlen ontdekken. Zo. Dat is wel heel gaaf. Nou, ik vond het wel heel raar om te doen, maar ja, zodra je eenmaal bezig was, dan ging het wel goed. Ik heb veel vrienden die van zijn afkomst zijn, vrienden van hem ook. En ik vind het erg leuk om nu eens te leren. Bollywood, dat is gewoon lekker springen en beweging, dus hartstikke leuk. Hè?